Ja, we staan hier op het plak van de nieuwe terp van de toekomst. Ik denk de enige terp die het echt naar Boetendieks leidt. Vroeger liepen alle terpen Boetendieks. En zo langzamerhand ben alles inpolderen. Dieken kwamen. Dus wij hebben nu eigenlijk een terp Boetendieks deelijn. Waar je hen kennen om te beleven en de natuur te zien, het landschap te zien, het verhaal van het landschap te zien. Dus dat hebben we hier maken. Het gaat rap met de bouw van de Boetendiekse terp bij Blijen. Begin juli begon het werk en de terp zelfs, die leidt er intussen al. En dan moet nog alles op hechte afzagen worden en er moet nog een soort balken overheen, een afdekbalken, over die beide cirkels en over deze wand. En dan is het eigenlijk klaar. De grootste uitdaging leidt hem op dit stuit in de bereikbaarheid van de terp en de omstandigheden. We hebben al moeite om hier te komen. Nou, krijg ik alles inscheren zelf, dus alles wat werkig. Maar als ik gauw het wat meer waarde is en reinig, dan is het een hele uitdaging om hier te werken. En dat had de ondernemer ik wel merken. De eerste weken was het heel mooi waar, toen had ik heel hard aan de gang best om het zo gauw mogelijk klaar te krijgen. Want dat in oktober dat de eerste stormen komen, dan mag je net meer wezen, want dan heb je net met te werken. De terp van de toekomst moet het dorp weer mij de Waadzee verbinden. Het wordt een plak dat mensen van de omjouwing genietje kennen. Veenstra zelfs is grutsk dat het project na al die jaren nou echt werkelijkheid wordt. Ja, dat is toch wel bijzonder, want we hebben wel tijden gewoon dat we dachten dat wordt niks meer. En we wisten ook wel dat het heel dreig wordt zo om het klaar te maken, want hij eerst het broedseizoen. Dat rent eigenlijk tot 15 juli, dan mocht we even een beetje eerder beginnen gelukkig. En in die tijd had ik mooi wat dwang kennen. Tot nu toe is het aardig geslagen. We hebben even een paar dagen wat minder werk kennen door de Rijn, maar we zijn heel eind.